Voorzitter, naast empathie is moed een van de deugden die ik het meest in mensen bewonder. Moed is niet de afwezigheid van angst, maar het overwinnen ervan. Wijze woorden van Nelson Mandela. En wat zien we daar in deze coronacrisis veel tekenen van? Deze week sprak ik met een arts uit het Bernhoven ziekenhuis in Uden. Ze gaf me een indringend beeld hoe hun ziekenhuis hun wereld binnen een week op zijn kop werd gezet. Hoe ze vol in de vuurlinie staand hun totale organisatie hebben omgegooid. Hoe de spoedeisende hulp is uitgebreid met een tent op een parkeerplaats met de mobiele CT-scan. Hoe alleen nog maar levensreddende ingrepen worden gedaan als iemand binnenkomt met een beroerte, waarna de patiënt zo snel mogelijk naar een ander ziekenhuis moet worden gebracht. Hoe niet alleen de tekorten op de IC-afdeling nijpend zijn, maar eigenlijk voor alle verpleegbedden. Wat me het meest trof was de beschrijving hoe alle artsen binnen een week nog maar één specialisme hadden. Haar ziekenhuis heeft geen reumatologen of cardiologen meer, geen chirurgen of KNO-artsen. Allemaal zijn ze nu gewoon arts, die onder leiding van longartsen en internisten doen wat ze kunnen om de stroom COVID-patiënten op te vangen. Eigenlijk zijn er alleen nog maar coronaspecialisten als arts en verpleegkundige. Dat is ontzettend zwaar voor hen. Iemand die werkt bij reumatologie is het niet gewend om mensen te zien sterven. Niet op deze manier, niet in deze getalen. Het geeft aan hoe nijpend de situatie in het zuiden van ons land is. Maar het geeft ook iets anders aan. Hoe in dit soort tijden van crisis er moedige mensen opstaan. Mensen die niet spreken, maar doen. Die niet aarzelen om het brandende huis in te rennen, want daar is nog iemand. Dat is wat de artsen en verpleegkundigen op dit moment doen. Ze overwinnen hun angsten en bezwaren. Het zijn angstaanjagende tijden en we kunnen twee dingen doen. We kunnen de angst ons laten overnemen, we kunnen elkaar opnaaien. We kunnen alleen de verontrustende nieuwtjes delen of experts in twijfel trekken. Of we kunnen angsten overwinnen en zijn zoals artsen en verpleegkundigen in Uden en eigenlijk overal in het land. Die, ook al hebben ze geen idee wat de morgen brengt, ervoor kiezen om niet terug te deinzen. Om dingen te doen waarvan ze dachten dat ze het nooit hadden moeten doen. Of dat er een dag zou aanbreken waarop ze het wel moesten doen. Voor de politiek betekent het dat we maatregelen moeten nemen waar we anders niet eens aan zouden durven denken. Dit is het moment om het wel te durven. Niet voor onszelf, maar voor al die moedige mensen die in de vuurlinie staan. En de komende week wordt cruciaal. En dit is het moment om door te pakken. Er is geen landelijke regie nodig, maar landelijke aansturing. Met één kapitein op het schip. En ik vraag aan het kabinet, wie is die kapitein? En ik vraag de minister of hij niet moet aanwijzen welke ziekenhuizen nog de zorg kunnen leveren die niet corona gerelateerd is. En welke ziekenhuizen coronaziekenhuizen worden. En hoe gaan we op de kortst mogelijke manier, op de kortst mogelijke termijn noodziekenhuizen openen met extra verpleegbedden om de toestroom van patiënten de komende weken aan te kunnen? En hoe kunnen we zelf de productie van beschermingsmiddelen op ons gaan nemen? Beschermingsmiddelen waar nog steeds een groot tekort aan is. En bedrijven in Nederland de opdracht geven om beademingsapparaten te maken. En is het mogelijk om zo snel mogelijk de receptuur van farmaceut Roche te krijgen, zodat we zelf coronatesten kunnen maken? Kunnen we ze desnoods dwingen? En hetzelfde geldt voor medicatie, waarvoor farmaceuten op dit moment niet voldoende productiecapaciteit hebben. Onze apotheken moeten dat zelf kunnen gaan maken. Is de minister dat met mij eens? En hoe gaat hij daarvoor zorgen? Voorzitter, ik rond af. Het is een ongekend ingrijpen in de markt. Zoals we dat ook hebben gedaan met de directe inkomenssteun voor ZZP'ers. We moeten niet bang zijn om te treden in het intellectueel eigendom van farmaceutische bedrijven. Of bang zijn om de zorgmarkt te doorkruisen met directief optreden. We zijn het aan al die helden in de vuurlinie verplicht. Dank u wel, meneer Klaver.